Vraag God of het universum niet om geld. Vraag hem om deze 5 dingen. Ten eerste, vraag om wijsheid. Want als je weet hoe je moet denken, beslissen en handelen, komen kansen vanzelf en volgt het geld uiteindelijk. Ten tweede, vraag om een visie. Een droom zo groot dat die je zelfs op je moeilijkste dagen staande houdt. Ten derde, vraag om gunst. Want 1 deur die door God wordt geopend, is meer waard dan 1000 menselijke inspanningen. Ten vierde, vraag om de juiste mensen. Want 1 connectie die vanuit de hemel wordt gestuurd, kan jaren werk in een paar dagen voltooien. En ten vijfde, vraag om strategie. Want zonder een duidelijk plan weet zelfs het sterkste geloof niet welke kant het op moet. Wanneer God jou wijsheid, visie, gunst, de juiste mensen en strategie geeft, bloei je niet alleen op. Je wordt getransformeerd. Gewoon PC.